Ja, ik voel me hier super veilig nu in Leeuwarden. Dat heeft ermee te maken dat we bij een van de veiligste gebouwen van Friesland zijn. Fort Knox is er niks bij. Hier wordt namelijk het beveiligingstraject van Friesland Werkt gegeven. Maar of het echt zo veilig is, dat ga ik nu even testen. Nou, had ik allemaal plannen om hier lekker in te breken, hebben ze gewoon de rode loper voor me uitgelegd. Goed mensen, hoofdstuk 4, vormen van beveiligingsmaatregelen. Je kan zijn personele beveiliging en tot slot de vorm animale beveiliging. Want we maken niet alleen gebruik van honden, want dat weten de meeste mensen wel. Roelof, weet jij misschien wat voor dieren we nog meer gebruiken in de beveiliging? Paarden? Nee, Of doet alleen de politie dat? dat doet de politie, ja. Heel goed, ganzen. Ganzen? Ja, denk aan boerderijen bijvoorbeeld op het platteland. Er lopen koppeltjes ganzen rond. Als jij als vreemde in de buurt komt, maken ze heel veel lawaai. Zo, heel wat geleerd. Beveiliging door ganzen onder andere. Maar ja, ook beveiliging van objecten, mensen, noem het maar op. Het is een heel breed traject. Maar hoe zit het nou eigenlijk dan? We hebben het even over het traject, hè? En over de opleiding. Hoe ziet dat er precies uit? Nou, het traject duurt 6 tot 9 maanden. 1 keer in de 14 dagen. Dan heb je 's middags vanaf 3:20 rekenen en Nederlands. En dan heb je 's avonds de beveiligingsvakken. En daarnaast moet je natuurlijk nog stage lopen. En dan moet je dan minimaal 120 uur stage lopen. Je kunt op 1 object beveiligen in een team. Je kunt ook als mobiel surveillant aan de gang. Daar ben je helemaal alleen, meestal in de nacht en de weekenden. Geld- en waardetransporten, complex beveiliger, beveiliger in de zorg, evenementenbeveiliger. Heel veel kanten kun je, met dit diploma kun je op. En wat voor mensen komen op deze opleiding? Beveiliger is eigenlijk voor iedereen die dat leuk lijkt. Man, vrouw, jong, oud. Je zult wel een beetje gedisciplineerd moeten zijn om de opleiding te doen. Een beetje discipline hoort wel bij een beveiliger, toch? Ja, maar ook gastvrijheid en representativiteit. Hè. Je moet er wel netjes voorkomen hebben. Betekent geschoren, je kleren netjes, niet onder je armen. Dus dat is misschien voor jou een probleem, maar... Nou, scheren. Ja. Dit gaat nog wel goed. Ja, gelukkig. En wat voor niveau moet je hebben? Je moet minimaal een VMBO-opleiding hebben. Heb je dat niet, is een overgangsbewijs van 3 naar 4 HAVO ook voldoende. Of een MBO 1, zogenaamde entreeopleiding. En als je dat allemaal niet hebt, dan is het ook voldoende om een capaciteitentest bij ons te komen doen. En als je dan de opleiding hebt afgerond, ja, kan je dan meteen aan het werk? Nou, ik kan natuurlijk nooit praten over baangarantie, maar er is grote kans dat je gelijk een baan hebt. Want bedrijven zitten te schreeuwen om beveiligers. Dus de meeste mensen kunnen gelijk aan de gang. Hallo. Hey, goedemiddag meneer, hoe kan ik u helpen? Ik heb een afspraak met meneer De Zeeuw en mijn naam is Van Dijk. Helemaal goed, zou ik uw legitimatie bij? Jazeker. Ja, helemaal goed hoor. Dan geef ik u deze bezoekerspas. Ja. Die moet u zichtbaar dragen en inleveren wanneer u weer weggaat. Oh, prima. Hey Dick, waar zijn jullie hiermee bezig? We zijn bezig te trainen voor het praktijkexamen doelmatig optreden. Dat zijn 3 rollenspelen die ze moeten gaan doen. En die ga je pas doen als je alle theorie-examens hebt afgerond en je beroepspraktijkvorming hebt afgerond. Nou, dat lijkt mij wel leuk eens om eens te oefenen. Zullen we dat eens een keer proberen? Nou, heb je een hekel aan mij of zo? Moet gewoon Meneer? zeggen. Wat nou? Wat wil je nou, man? Nee, jij moet naar mij luisteren. Ik zet hem altijd op die plek, mag van je collega's. En jij geeft mij altijd een parkeerklem. Ik vind je een heel vervelend, irritant mannetje. En als je niet oppast, jongen, dan gebeurt er wat. Begrijp je dat? Hé? Wilt u ook een kopje koffie om even rustig Nou, te worden? lekker. Ja, dat is wel een goed idee. Zo. Hij was bij jou nog aardig, hè? Hij was bij jou veel aardiger. Nou, dit was de lesdag wel weer. We hebben een flink stuk theorie gehad. We hebben even geoefend in de praktijk. En dan is het nu tijd om op patrouille te gaan. Hey, Sean, goedenavond. Goedenavond. Ik mag met jou op patrouille, hè? Ja, kan ook, ja. Wat gaan we doen vanavond? We gaan even buitencontrole doen. En even goed kijken en je zorgen dat alle ramen en deuren dicht zijn. En heb je een belangrijk ding bij je? Ja, hoor, doet het wel. de zaklamp. Ja, Nou, zeker weten. kom, we gaan. Hé, die kan ik openmaken. Zal ik erin? Ja. Oh, dan valt hier ook iets. Even voelen. Dicht. Wat betekent het voor jou dat je nu hier stage loopt en dat je dit kan doen, deze opleiding? Ja, voor mij is, dit komt een blijdschap. Dat vind ik, daar word ik heel erg tevreden. Want ik zit ook in, ik zit heel lang werkloos. Hè.
Maar dit betekent voor mij een grote stap voor mij om verder te groeien. En ook mijn Nederlands te verbeteren. Het is zo goed, ja, ervaring op te doen. Het is leuk voor mij. Klinkt goed. Ja, zeker. Ja, we moeten nog een rondje maken volgens mij, of niet? Het is een groot gebouw. Ja, zeker. Zullen we nog even controleren? Gewoon doorgaan met de rondes. Oké. Kom op. Nou, lekker rustig hè zo. Ja. Afknijpen. Weer een bejaardentehuis gered. Nou Sean, dit hebben we goed gedaan. Alles is helemaal veilig, achter slot en grendel. Zet hem op en zorg dat je straks beveiliger bent. Het gaat je vast lukken. Zeker weten. Oké, ja, want dat is toch wel bijzonder hoor. Bijna in een jaar tijd al gewoon een opleiding doen en dan beveiliger zijn. Dat is echt super tof van dit traject. En ik denk dat ik het wel leuk vind. Lekker op mensen schijnen en op zoek gaan. Dus wie weet ga ik ook wel de beveiliging in. Ik denk niet dat het een goed idee is.